Omdat confetti blijft liggen en wel een klein jaar. Meestal vind je zo aan het eind van het zomerseizoen overal nog confetti in de stad. Overal tussen de tegeltjes en de steentjes. En dat is een doorn in het oog van menigeen. Bovendien waren er veel klachten vanuit de middenstand. Die hun winkel vol met confetti hadden. Al dan niet omdat ze de deur open hadden. Of omdat het publiek binnenkomt en vervolgens de jas helemaal leeg schudt. En ik denk dat de laatste heel veel gebeurd is. En dan moeten ze blij zijn, want er is in ieder geval volk in je winkel. Hè? En confetti. Want ja, het lijkt nou redelijk vol skom, maar dit gaat al jaar Voor 1,5 uur restloos verdwenen. Residuloos zelfs. Het is absoluut ongevaarlijk. Het is hartstikke pH-neutraal. Het is eigenlijk heel veilig, want het is hetzelfde als patieschuim. En dan lopen ze tot boven hun hoofd in. Dus daar ga je ook niet dood aan. Dat zal hier ook wel niet gebeuren.